Zij komt ook van hier. Zij is niet over de grens heen gegaan. Zij is de moeder van alle moeders. Onze moeder president. Die regeert het team van alle moeders. Daarom is het nu het moment om op te roepen. Zodat zij het woord kan verkondigen. Die we hebben voorbereid sinds 14 mei tot vandaag de dag 27 juni. Dus wij gaan onze moeder roepen. Zij is getrouwd. Deze moeder, ze is getrouwd. Onze moeder president. Zij die over ons regeert. Ik bedank onze God. Dus ik roep. Zij is niet beschikbaar om mijn moeder te ontvangen. Ik zie het niet. Het is alsof het niet de moederdag is. Voordat ik deze moeder oproep, moeten alle moeders opstaan. Zij die de grootheid van God hebben. Zij die God, wat God in hun leven heeft gedaan, kunnen niet blijven zitten. Amen. Zij kunnen niet blijven zitten. Jij die God heeft gecreëerd. Jij komt van beneden. En God heeft jou gered. Wauw, hoe kan jij hem niet applaudisseren? Hij heeft ons genade gedaan. Ik hou ervan om veel te praten. Vandaag is onze turn, onze beurt. Alle Maria van Magdala zijn geweest. De Tabitha zijn geweest. De Maria, de moeder van Jezus, zijn geweest. Vandaag is het jou en onze beurt. Van jou en mij. Laten we stoppen. Yes. Wij klappen nog één keer voor de Heer. Want op deze mooie moment die hij ons heeft gegeven. Ik bedank deze Heer voor de genade die hij heeft gegeven. Die hij mij heeft gegeven. Ik heb niks gedaan. Ik ben beter dan niemand. Maar het is alleen door zijn genade. Hij heeft gedaan dat ik vandaag mocht staan voor zijn dienaren. Voor zijn dienaren. Daarom bedank ik deze God. Ik bedank God nog meer voor onze pastor. Voor de vertrouwen die hij mij heeft gegeven. Dat ik vandaag hier de dag hier mag staan. Voor de dienaren en de kinderen van God. Ik bedank de Heer voor alle dienaren van God. De evangelist, de pastor, alle dienaren die hier zo in de zaal zijn. Hoe jullie onze vertrouwen hebben gegeven om hier te staan. Ik bedank de Heer voor de uitgenodigden. Jullie hebben al jullie zaken gelaten om hier zo naartoe te komen. Ik bedank de kerk. Hoe jullie nog eens zijn gekomen. Als jullie niet waren gekomen, zouden wij preken voor lege stoelen. Dus mogen deze Heer geprezen worden. Hoe onze moeder zojuist heeft gesproken. Onze thema. De tijd is aangebroken om ons voorbeelden te geven. Alles wat is geweest. God heeft toegestaan dat zij dit mogen doen. Zodat het een voorbeeld voor ons kon zijn. Om te beginnen wil ik bidden. Laten we onze ogen sluiten. Heilige Geest, we hebben u nodig. We hebben u nodig op dit moment. Om de dienst dat wij nu aan het doen zijn. Wij vragen om uw zalving. Laat u spreken. Dat u alleen een kanaal zal zijn. Maar open mijn mond, maar spreek door mij heen. Wij willen uw kracht van het woord voelen. Wij willen u voelen op dit moment. In de naam van Jezus hebben wij gebeden. Amen. Zeggen we met z'n allen amen. Oh yes, merci.
Hoe we hebben gesproken over onze thema. De Heer heeft mij op mijn hart gezet dat ik spreek over Maria. Marie de Bethanie. Maria van Bethanië. Maria, de zus van Maarten. Maria, de zus van Lazarus. Over haar wil ik spreken. Ik had gezien over Maria. Ze had een probleem. Ik heb mijn kind gebruikt. Ik wou mijn kind de naam van mijn moeder geven, Maria. Dus maar ik dacht dat het een oudere naam was. Dus we hadden de Bijbel genomen en we gingen kijken naar de definitie van Maria. Maria in Grieks is Maria. Dat is in het Grieks. Dat is de taal die gesproken in het Nieuwe Testament. In het Hebreeuws is het Miriam. Dus toen zei ik van, ik geef mijn dochter de naam Miriam, want dat is Hebreeuws jong. Toen ben ik gaan begrijpen. In het Hebreeuws is het Miriam. Dus ik wil weten wat Miriam betekent. Miriam betekent, wil zeggen geliefde. Maria in het Frans, Miriam in het Hebreeuws geliefde. Dus het is me opgevallen. In het Nieuwe Testament, vrouwen waren er veel die Maria heten. Het bracht zelfs verwarring, want er waren te veel. Maria van Magdala, Maria moeder van Jezus, er waren vele Maria's. Maar dat is niet ons probleem. Dat zullen de pastors ons een keer uitleggen. In de Bijbel zijn er 3 teksten die spreken over Maria. De eerste, Lucas 10, vers 38 tot 42. Dat is de eerste tekst die spreekt over Maria. En toen nog een keer in Johannes 11, 1 tot 51. Nog een keer in Johannes 12, 1 tot 11. Om het goed te spreken zal ik onze moeder Georgina naar voren roepen. Dat zij ons mag voorlezen in Lucas 10, 38 tot 42. Wij lezen. Et une femme nommée Marthe et le récit dans sa maison. Elle avait une sœur nommée Marie qui s'était assise au pied du Seigneur, écoutant sa parole. Marthe, occupée à divers soins domestiques, suivit et dit, Seigneur, cela ne te fait-il rien que ma sœur me laisse seule pour servir? Dis-lui donc de m'aider. Le Seigneur lui répondit, Marthe, Marthe, tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses. Une seule chose est nécessaire. Marie a choisi la bonne part qui ne lui sera point ôtée. Amen. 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 Totali. We hebben 3 personen ontdekt in deze tekst. We zien Jezus en zijn discipelen. We zien Martha en haar zuster Maria. Jezus kwam bezoeken en Martha was de hoofd van het huis. En Jezus kwam hen bezoeken. Wie was Jezus? Jezus de Messia. Jésus, celui qui devait venir. Jezus, degene die moest komen. La parole est faite de chair.
Hij was gekomen om Martha en Maria te bezoeken. Martha, Maria en Lazarus hadden die kennis. Want zij liepen met de discipelen. Eén ding wat mij is opgemerkt in deze tekst. Iets heel krachtigs. De positie van Maria. De positie die Maria had aangenomen. Toutes ces choses nous sommes arrivées pour nous servir d'exemple. Hoe ze zeggen, alles wat ons is aangedaan om ons voorbeelden te geven. Dat is wat wij lezen. Wij willen een voorbeeld krijgen. En dat is waar wij over willen spreken. Hoe onze moeder Jolande heeft gesproken voor de God van Abigail. Ze was een vrouw met wijsheid. Ze was een vrouw die volwassenheid had. Dus nu gaan wij spreken over Maria. Hoe was Maria? Martha, nadat zij Jezus heeft ontvangen in haar huis, heeft hij hem plaats gegeven. Martha is meteen haar eigen ding gaan doen. Zij is gaan koken en gaan schoonmaken, want de koning was gekomen om te eten. Maar Maria had één kennis. Zij wist dat degene in haar huis is de Messias. Die was gekomen. Het woord maakt vlees. Hij was in het huis. Dus het was niet zomaar iemand. Maria die de koning zag. Die Jezus zag. Wat heeft ze gedaan? Ze is voor zijn voeten gaan knielen. Ze is voor zijn voeten gaan zitten. En is gaan kijken. En is gaan luisteren. Ze zeggen, Jezus sprak. Marie étant assise au pied du Seigneur, écoutant sa parole. De zuster van deze Maria ging bij Jezus zitten om naar hem te luisteren. Toen Jezus aan het spreken was, Maria die zat voor aan zijn voeten en luisterde. Dat wat hij heeft gemarkeerd. De positie van Maria die ze had genomen. Het was een krachtige positie. Dus door te kijken naar Maria, zij zag Jezus spreken. En hoe zij keek, ik voelde iets. Maria had lust. Ze had lust om te luisteren. Ze had een drang. Het was te krachtig. Aan de voeten van Jezus. Jezus zat en zij knielt aan zijn voeten en luisterde naar wat hij zei. Als tweede, Maria zag de belang van het luisteren naar het woord van de Heer. Zij is zich helemaal gaan diepstellen in het woord. En zei van ik wil iets leren. Vandaar dat ze is gaan knielen aan zijn voeten. Dat is mijn eerste impressie. Maria had veel aandacht. Ze had geen afleiding. Zij volgde Jezus met aandacht. Dat is iets groots wat Maria heeft gedaan. Alles was voor een voorbeeld. Door te kijken. De manier van Maria. Ze had een positie van nederigheid. Jezus zat, maar zij zijn bij zijn voeten gaan zitten. Dus de positie van Maria was een positie van een slaaf. Hij zat en zij zat bij zijn voeten. Ze had een positie van onderdanig. Jezus zat en zij zat onder zijn voeten. Dus we moeten kijken naar onze levens. Kijken naar onze levens. Hoe zijn wij als wij het woord van de Heer luisteren, horen? Wat is onze positie? Want dat is gebeurd zodat het ons kon helpen. Dus jij en ik. Wij zijn op een plek waar papa en mama zijn. Wanneer zij tegen ons spreken. Hoe zijn wij? Wanneer ze het woord spreken. Hoe zijn wij? Wat is onze positie? Wat is de positie die wij nemen? Maria had een goede positie. En jij? Hoe ben jij als zij spreken? Hoe ben jij als zij preken?
Soms ben je aan het eten in de kerk. Je bent aan het trillen, je bent opgeleid. Wanneer ze preken, heb je je telefoon in je handen. Kijk de positie van Maria. Soms ben je zelfs aan het praten met je naaste. Maar Maria had een positie van onderdanig. Zij wilde niets missen. En jij, ben jij ook zo wanneer zij in de kerk preken? En Jezus vraagt om ons zo te zijn. Dus deze dingen zijn gebeurd zodat het ons kon helpen. Dat is wat ik zag. Dus kijk naar jouw positie van hoe jij... Hoe je het hebt gehoord. Jezus wou dat jij het zou horen, zodat hij iets kon doen. Als tweede wat ik zag in deze tekst. Er waren twee dingen die gebeurden op hetzelfde moment. En ze gebeurden op hetzelfde moment. Het eerste. Jezus was aan het spreken. Als tweede. Mark was aan het koken. Maar Maria, toen zij keek, ze zei, wat moet ik doen? Wat ga ik hier kiezen? Maria koos om bij de voeten van de Heer te zitten. Gewoon om het woord van de Heer te horen. Zij is gaan zakken om te horen. Zij wilde niets missen. Want de koning was gekomen. De koning zit in mijn huis. Amen. Maria die ging zakken op haar voeten. Ze zei, ik wil alleen Jezus, ik wil niets missen. Jezus is hier niet voor altijd. Hij gaat. Zo wil ik profiteren. Maria maakte een keuze. Maria maakte een keuze aan de voeten van God, van Jezus. Dus nu is het ook onze beurt. Hoe maken wij onze keuzes? Met alle dingen die wij hebben. Voor alle problemen die wij hebben. Waar ga ik heen? Daar zullen ze iets goed spreken. Vandaag zondag bidden wij. Vandaag hebben we een conferentie van de moeder. Wat is onze keuze? Dat is wat God ons wil laten inzien. Dat we keuzes maken. Waar gaan wij heen? Wat doen wij? Wat de Bijbel laat zien. Iets belangrijks. Maarten heeft haar dingen gedaan en kwam zitten. En zei, Heer, Messias, ziet u niet? Maria, ze heeft mij alles zelf laten doen. Kunt u haar niet vertellen? Maar Maarten wilde wachten tot Jezus zou spreken om te zeggen, Maria, ga helpen. Maar Jezus had een goed antwoord. Het antwoord van Jezus. Martha, Martha, wat maak je je toch druk? En je maakt je druk om vele dingen. Eén ding heb je nodig in het leven. Je maakt je te veel druk. Je maakt je druk om te veel dingen. Maar je hebt maar één ding nodig dat belangrijk is. In onze leven, wanneer wij keuzes maken, maken wij ons druk om nuttige dingen. Want sommige dingen hebben geen nut. Sommige dingen blijven. Sommige dingen zullen bederven. Maar Maria, zij koos dat wat nuttig was. Amen. Maria deed, maar Jezus liet het zien. Maria heeft laten zien en heeft een goede keuze, een nuttige keuze genomen. En de Bijbel zegt, één ding is belangrijk. Maria heeft het ene ontdekt. En het zal haar niet worden afgenomen. Dat wat Maria heeft gekozen, het was belangrijk en nuttig. En het zal niet van haar worden afgenomen. Dus het zal niet stoppen. Het zal haar volgen tot in eeuwigheid. Zelfs wanneer de dood komt, zal het haar achtervolgen. Amen. Amen. Dus laten we ook kijken naar onze eigen levens. Wanneer wij keuzes maken, hoe zal het zijn?
Dat is wat u vertelt. Alles wat is gebeurd is gedaan zodat het ons kon helpen. Ik heb deze vers gelezen en het heeft mij rillingen gegeven. Jij, hoe maak jij je keuze? Je moet keuzes maken die nuttig zijn. Als jij een keuze maakt, kijk ernaar. En is het toch... Ik geef een voorbeeld. Jesaja en Jacob. Hij kwam. Jesaja kwam en hij was moe. En hij had honger. En hij zag dat Jacob had gekookt. Het was zo'n sausrood. Had gekookt. Hele lekkere voedsel. En hij had honger. En hij zei, geef mij, laat mij eten. Jacob zei, nee, ik ga het je niet geven. Als jij wil dat ik je eten geef, geef mij jouw ouder zijn. Laat mij je oudere broer zijn. Jesaja wachtte en hij dacht na. En hij had honger en hij zei, pak maar. Jij mag oudere broer zijn. Maar hij wist niet wat hij deed. Later. Omdat Jacob wist wat hij deed. Mozes moest naar Egypte. En hij vroeg hem, als ze gaan vragen, wat is jouw naam? Ze zeiden van, als je gaat, zeg dat jij de God van Abraham bent, de God van Isaac en de God van Jacob. Kijk wat Jacob heeft geërfd. Hij heeft zelf de God geërfd. Want de kinderen van Israël die erfden alles van hun ouders. Hij heeft zelfs geërfd de God van zijn vader. Vandaag spreken we alleen over Jacob, maar niet over Jesaja. Maar over Jacob spreken we. Dus we moeten weten wat de keuzes zijn die we maken. We moeten keuzes maken die niet afgenomen worden. Zelfs als de dood komt. Maar de keuze die ik heb gemaakt. Ik zal er voor de voeten van Jezus zitten. En ik zal het woord van de Heer horen. En dat zal mij achtervolgen. Maakt niet uit waar ik ben, het zal mij niet laten. Het is erg belangrijk. Laten we goede keuzes maken. Laten we goede keuzes maken. Voor alles. Huwelijken. Huwelijken, God heeft dat gemaakt. Maar ik ga eerst naar het woord luisteren en daarna ga ik naar een huwelijk. Je weet niet wat de Heer jou wil vertellen. Je weet niet hoe de Heer jou wil bezoeken. Je moet weten hoe je keuzes maakt. Je moet weten wat nuttig is. Het is belangrijk. Amen. Amen. God is goed. We gaan naar onze tweede vers. Tweede vers. Johannes. Jean 11. Johannes hoofdstuk 11. 1 tot 57. Maar wij zullen lezen van 1 tot 4. Jean 11, verset 1. Johannes 11, vers 1 tot 4. Il y avait un homme malade, Lazare, de Béthanie, village de Marie et de Marthe, sa sœur. C'était cette Marie qui oignit des parfums le Seigneur et qui lui essuya les pieds avec ses cheveux. Et c'était son frère Lazare qui était malade. Les sœurs envoyèrent dire à Jésus, Seigneur, voici celui que tu aimes est malade. Après avoir entendu cela, Jésus dit, cette malade n'est point à la mort, mais elle est pour la gloire de Dieu, afin que le Fils de Dieu soit glorifié par elle. Amen. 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 29 seulement. 29. En nu vers 29.
Dès que Marie entendit, elle s'éleva prostément et alla vers lui. Wij lezen nu vers 48. Nee, 47, pardon. Vers 47. Alors les principaux sacrificateurs et les pharisiens assemblèrent les Saréniens et dirent: que ferons-nous, car cet homme fait beaucoup de miracles. Continuez. Vers 48. Si nous les laissons faire, tous croiront en lui, et les Romains viendront détruire notre ville et notre nation. C'est ça. Amen. Amen. Weer dat ze ons nog iets groots van Maria. Maria, zijn broer was Lazarus was ziek. ami de Dieu, ami de Jésus. Lazarus, de vriend van Jezus. Hij was ziek. Ik weet dat Jezus geneest. Jezus geneest, hij doet alles. Want het was wetend in Jeruzalem. Daarom riepen ze Jezus Christus, want onze broer is ziek. En toen ze hem riepen, hij hoorde hem. Maar Jezus was niet gekomen. Ze riepen hem, maar hij kwam niet. En ze zaten tot pijn en pijn en pijn. En Lazarus overleed. Ja, Lazarus toen hij overleed, lag hij in zijn huis. Er kwamen vele Joden om Maria te troosten. Ze kwamen en het gehele huis was vol. Er was iets gebeurd. In de Bijbel zeggen ze: Maarten hoorde het nieuws dat Jezus was gekomen. En ging hem ontmoeten. Toen ze hem ontmoette, zei ze: Jezus, als u er was, zou mijn broer niet overlijden. En Jezus zei: ik ben het leven. Als iemand overlijdt, kan ik hem het leven geven. Hij zei: ik weet wanneer je terugkomt. En Jezus zat. Maarten ging meteen terug. En Maria zat in het huis. En het werd dan gesignaleerd: de Heer is hier. Maria, de Heer is hier. De Heer vraagt om u. De Heer is hier en vraagt om u. Maria, die verdrietig was. Maria die alleen maar om Jezus riep en werd zelfs moe, totdat zijn broer zelfs was gestorven. En wanneer ze is gestorven, hebben ze hem ook begraven 4 dagen erna. Maar wat mij verraste was de echte positie van Maria. Maar Maria, toen zij ging, Maria rende. Toen zij kwam, ging zij weer knielen bij de voeten van Jezus. En ze begon hem te prijzen. Ze begon te zeggen: Meester, als u er was, dan was mijn broer niet overleden. Zij knielde. En zij ging door. En zij ging door met roepen en roepen. Daarom wij ook. Wanneer wij bidden naar de Heer, bidden wij voor één ding. Wanneer wij zien dat het fout gaat. Ik was zwanger en ik bad van: laat die zwangerschap weggaan. Ik heb gebeden, maar ik heb niet gekregen. Hun broer was overleden 4 dagen erna. Maar de positie van Maria, zij had kracht. Zij rende. Het was ver. Maria rende. Maria rende. En ging knielen voor de voeten van de Heer. En begon hem te prijzen. En begon hem te prijzen.
En heeft gezegd, Jezus toen zij hem zag. Het heeft zijn hart geraakt. Het was groot. Daarom geliefde. De gebeden die wij hebben, al krijgen wij het niet. Maria had 2 dingen. Maria had nog kracht. Ze had nog steeds kracht. Ze ging zelfs Jezus omhelzen. En ze was niet gestopt daar. Maria had liefde. Maar liefde was niet gestopt voor Jezus. Zij hield van hem, al was haar broer overleden. Dat was gebeurd, zodat het ons kon helpen. Dus wij ook in onze leven. Laten we weten om altijd krachtig te zijn. Want wanneer wij bidden, de Heer hoort ons. Als hij het niet gelijk geeft, hij weet wat hij is goed. Hij weet wat hij aan het doen is. Daarom wees niet ontmoedigd. Maria ging door. Maria ging door in datgene wat ze zag. Maria, het deed haar niet. Het deed haar niet. Zij wil alleen haar koning. Zij wil alleen de liefde van de Heer. En dat is wat de Heer ons wil vertellen. Hoe zijn wij? Hoe zijn wij? Wanneer er dingen gebeuren, wanneer het fout gaat. Word jij moe of ga jij door? Het is geen tijd om moe te zijn. Onze God weet alles. Hij weet waarom hij het je nog niet heeft gegeven. Hij weet waarom. Daarom moet je je vasthouden aan God. Wees altijd krachtig. Hij weet wat hij aan het doen is. Want hij is God. Hij weet jouw morgen. Want als hij het je geeft, hij weet wat het je gaat geven. eloko moko lisusu ya motuya Yesu alobi wana totangaki yango te alobi kufa ya ezaki mpona tia na gloire nzoka na makanisi ya Yesu in de gedachten van Jezus wist hij al wat hij wou doen. Na makanisi ya Yesu in de gedachten van Jezus de dood van Lazarus was voor de glorie van God. Daarom weet dat wat Allah aan het doen is. Jezus hoort jou. God weet waarom hij het heeft laten rusten, jouw gebeden. Hij weet waarom hij jouw gebeden laat rusten. Daarom blijf rustig. God gaat doen. Maar wees niet ontmoedigd. Wees altijd met liefde voor de Heer. Wees altijd langdurig in het prijzen van de Heer. Wees altijd langdurig in met God zijn. Mama, halleluja. Mama, alléluia. Ils ont comme la biso malamu, hein. Ils ont qu'elle moi noki. Mama, il y a sorry, pardon. Pardon, mama, il y a. Donc Jean, pardon. We zullen lezen in Johannes. Jean 12. 12, Johannes 12. 1 tot 11. Kati mususu 1 à 11, mama. Jean 12, 1 à 11. Johannes 12, 1 6 jours avant la Pâque, Jésus arriva à Bethanie, où était Lazare, qu'il avait ressuscité des morts. Là où lui fit un souper, Marthe servait et Lazare était un de ceux qui se trouvaient à table avec lui. Marie ayant pris une livre d'un parfum de nard pur de grand prix, unit les pieds de Jésus et elle lui essuya les pieds avec ses cheveux et la maison fut remplie de l'odeur du parfum. Un de ses disciples, Judas Iscariote, fils de Simon, celui qui devrait le livrer, dit: pourquoi n'a-t-on pas vendu ce parfum 300 deniers pour le donner aux pauvres? Il disait cela non qu'il s'est mis en peine de pauvre, mais parce qu'il était voleur et que tenant la bourse, il prenait ce qu'on y mettait. Mais Jésus dit:
Laisse-la garder ses parfums pour les jours de ma sceptre. Vous avez toujours les pauvres avec vous, mais vous ne m'avez pas toujours. Une grande multitude de Juifs apprirent que Jésus était à Béthanie et ils virent non pas seulement à cause de lui, mais aussi pour voir Lazare qu'il avait ressuscité de mort. Amen. Amen. Merci. Hier laat ze nog een verhaal van Maria zien. Jezus kwam me nog eens bezoeken. Toen hij hem kwam bezoeken, Martha ging koken. Koken is niet goed, is niet slecht. Maar elke iets heeft zijn tijd. Alles heeft zijn tijd. Je moet weten wanneer je kan gaan koken en wanneer ik het woord van de Heer kan gaan lezen. Ik moet mijn programma op orde zetten. Jezus aan tafel met Lazarus en alle discipelen was Martha aan het koken. Maria kwam weer. En toen Maria kwam, zei ze, de koning is weer gekomen. Wat ga ik doen? En ze zei nee, ze komt op het idee. Als traditie, koop je iets duurs en dat bewaar je. En dan wanneer er iets gebeurt, kan je het eruit halen. Maria keek en zei, wat ga ik doen? Ik moet iets naar buiten brengen. Ze heeft een dure parfum die ze had gekocht. Die parfum. Het 300. Ja, 300 deniers. Net als 300 euro, dat is bijna een jaarloon. Een jaarloon. In Israël toen die tijd was je werken werd het maar 1 euro per dag. Dus het was een dure parfum die ze had gekocht. Dus Maria zei nee, ik moet die parfum naar buiten brengen voor de koning. En ze heeft die parfum gepakt en op de voeten van de Heer gestrooid. En het hele huis rook naar parfum. Zonder dat ze keek naar Martha. Maria pakte haar haren en maakte de voeten van de Heer schoon. Als iemand loopt in die tijd, wanneer de kom moet je hun voeten schoonmaken. Maar daarom had dat niet gedaan. Maria keek naar de voeten van Jezus en zei, ik ga het doen. Maar ik ga het doen met mijn dure parfum. Hij heeft het dure parfum over zijn voeten gegoten. En Judas Iscariot zei, waarom heb je deze dure parfum over zijn voeten gegoten? Dit kon je aan de armen gegeven. En Jezus zei, zij doet dit voor de glorie van mij. Laat haar, want jullie hebben armen. Maar met mij, je zal mij niet altijd hebben. Jullie zullen altijd armen hebben. En het eerste, de vrouw van de haar. Haar van de vrouw. Hoe een vrouw haar haren verzorgt. Het is haar waarde. Maar Maria vergat dat voor Jezus. Maria vergat haar haar voor Jezus. En begon met haar haren de voeten van Jezus schoon te maken. Zij begon zijn voeten schoon te maken. Voor Maria was Jezus alles. Want Maria had een openbaring gekregen. Zij kreeg een openbaring van Jezus. Dus Maarten was van het negeren. Maar Maria besefte dat de koning in haar huis was. Ze deed alles. Ze maakte zijn voeten schoon met haar haren. Het was iets groots. Haar haar. Als tweede. De prijs van parfum. De discipelen van Jezus. Voor 5000 mensen. We moeten 200 euro hebben om brood te halen voor 5000 mensen.
zodat we de waarde kunnen zien van wat Maria heeft gedaan. Martha had gekookt voor Jezus. Het was maar eten van kleine centen. Maar voor Maria, het had waarde van bijna €300. Oyo Maria lisaki na valeur na oyo bazaki na bango basalaki bango na Marthe. De vergelijking van waarde tussen Maria en Maarten. Dus wij ook, wat onze beurt. Wat kiezen wij voor God? Voor Jezus. Wat geven wij aan Jezus? Jezus komt bijna terug. Jezus komt bijna terug. Wat ga jij laten op deze wereld? Wat voor woorden ga jij laten op deze wereld? Wij lezen wat Maria heeft gedaan. Maria voor haar, Jezus was alles. Zij deed alles wat belangrijk was voor Jezus. Zij was niet moe, haar liefde was niet. Dus voor jou, wat is Jezus voor jou? Wat geef jij aan Jezus? Een offergave kies jij alleen kleine centjes. Collectes kies jij kleine centjes. Maar kijk naar Maria. Dus wij kijken naar een God openbaring. Zodat God ons liefde kan openbaren. Zodat wij kunnen weten wat hij voor ons doet. Zonder openbaring van Jezus kan jij niks doen. Daarom Jezus doet deze dingen zodat ons wijsheid kan geven, zodat we dingen kunnen verbeteren. Dat is waarom Jezus dit allemaal toestaat. We moeten weten wat we aan het doen zijn. We moeten weten dat we niet zomaar naar een God bidden. Om te eindigen. Om te eindigen. Maria, wat zij deed. Maria, wat zij deed. Dit is wat Jezus haar terug had. Zij deed grote dingen. Het was niet zomaar. Er komt iets terug. Jezus zal het teruggeven. Wat deed ze? Daarom zag ze hoe haar broer Lazarus uit de dood was opgestaan. Maria, ondanks dat ze Jezus niet zag, maar ze prees hem. Ook al waren de Joden aan het praten, maar zij ging door. En dat raakte Jezus in haar hart. Jezus huilde. Ook al riep Maria hem en kwam hij niet. Maar kijk wat Maria allemaal voor hem heeft gedaan. Daarom geliefde. We moeten iets weten wanneer we voor God werken. Wanneer we voor God werken. Wanneer we niet voor de pastor stikken, maar voor God. Weet dat er iets wordt teruggegeven. Jezus geeft iets terug. Dat wat zij had gedaan met Maria. Het was groter dan alle wonderen. Maar Jezus, mensen kwamen kijken voor Lazarus. Ze kwamen, maar ze hoorden dat Lazarus was gestorven. Voor 4 dagen. En ze kwamen kijken naar hij was opgestaan. Ze waren verrast. Dus toen ze zagen, zeiden ze van als we dit zo laten, dan zullen alle mensen van het volk Jezus prijzen. Dus we moeten deze man vermoorden. Dat is dus waarom ze Jezus hebben vermoord. Eén ding. Eén ding wat Maria deed. In Jesaja 56. Ze zeiden, Jezus zullen ze begraven door de rijken. Ze zullen hem begrijpen bij de rijken. Maria had ook een plek. Dus wanneer ze de rijken begraven, dan zetten ze een dure parfum. Maar Maria had die plan al van tevoren gedaan. Maria had het al gedaan voordat Jezus was gestorven. Daarom jij ook. Dat wat je aan het doen bent. Laat God jou inspireren.
Jezus gaat je niet laten. Jezus wil dat je doet. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Il est bon notre Dieu. Oui, bien-aimé. La efonate ate. Niet om te preken. Esinako mayayo. Yayo yayo sinako mayayo. Nako mayayo yayo esinako mayayo. Yayo La parole de Dieu nous dit ceci. Het woord van God zegt Que bana ya ténèbres, dat de kinderen van baza plus sage que bana ya lumière. de kinderen van hel zijn Bien-aimé, gehoorzaam Nathalie na die mokili. licht zijn. Babi bana ténèbres baza plus sage que bana ya lumière. Dus de kinderen van Bana lobi na zijn olongwa. veel gehoorzamer dan de kinderen die Na het licht hebben. kozala insensé. Na boyi kozala mutu azoba. Ik wil niet naokota na iemand sagesse ya Ik nzambe. wil in het gehoor eloko van de nini wijsheid van de nakonstate Heer komen. bien-aimé so otangi liloba nzambe Liefde, wanneer je bazolobela het sur woord van de les Heer hôtels zullen ze praten baolobela over sur de les hotels. sacrifices Zullen praten natali over- bien na monde oyo tozali Ik heb gezien. bien-aimé eza na bato basalaka Er zijn basacrifice mensen die opofferen. eza na bato bazobati Er motel zijn mensen mpona die batemi mamaki olobaka mingi Dus ze zeggen, bien-aimé mama, je praat, u praat veel. akomi elobi boye gédéon Gideon, ntango nzambe abengi ye toen Jezus haar gédéon bandi otambola na nzambe Gideon nzambe ayebisi ye en Jezus alobi zei, zwa kende hij kobrise zei, hotel ya papa na yo ga het op, het hotel van je ntango vader. natangi bible na komprendre ke hotel wana ntango abuki yango nzambe abi buka yango zoba motel yango yaka atongela motel Hier nalobi en maak een hotel seke voor mij. hotel wana ya papa Dat na ye betekent yango dat nde van bapriere oyo biso vader, tomatisaka dat zijn dus de mais oyo gebeden nalingi die wij naloba opgeven. eza odela ya bapriere Is boven het bien-aimé gebed. eza na liloba nzambe na livre ya Juge Er is woord. kuna eza na peuple moko peuple baza bapeuple ya benjamite bible Er is elobi een boye volk bekend van peuple Benjamin. wana Dat ntango eza na eloko moko esalamaki er is één ding wat esengelaki bakende gebeurt. kolukelo ya nzambe Het was om akelukelo het gezicht van de Heer te zoeken. eske en toke te kobundisa onderzoeken. banguna na biso nzambe alobi bokende Jezus zei, moeten wij het niet Bien-aimé, pendant que nous Jezus zei, Bible. ga. Sinds ik de à Bijbel ma lees, grande surprise aan mijn grote batuni verbazing, kolota nzambe hebben ze gepraat met bayebi de wil bitumba van God. baesue En ze zijn gaan vechten. En ze hebben gefaald. na comprendre te bazongi su deuxième Ze zijn fois weer teruggekomen. babondeli En ze zijn gaan babi bidden. seigneur En ze hebben ndenge gezegd, nini Heer, tokendaki hoe babongisi ben ik gaan ebele vechten en naza hebben ze luka ons lisusu verslagen. volonté na Ik yo wil nogmaals uw wil nzambe abi weten. bokende Jezus zei, ga. bakie lisusu En ze zijn weer bielele gegaan. babeti bango plus de En 3 ze 000 hebben hem weer verslagen. Hun volk ya weer likolo ya verslagen. mbala bisatu De derde keer bazwi mayele hebben ze de wijsheid gekregen. Wat kunnen wij doen? En ze hebben een pas opoffering. sacrificateur bakende likolo ya ngomba Ze zijn boven de berg gegaan. basukaki wana te Ze waren daar bazwi niet gestopt. sacrifice Ze hebben een offer Babeli genomen. sacrifice. Ze hebben een offer Yango na après-midi na meegenomen. lelo Daarom deze Bien-aimé, namiddag. parmi nous il y a Midden encore des ons blocages
Zijn er nog blokkades? Ik ben bevrijd van blokkades. Bij ons. Niemand die er zal niemand die trouwen. Als ik iets spreek over de dingen van de Heer. Ik praat niet omdat Maria heeft gedaan. Toen mijn moeder mij dit vertelde, ze zei: weet jullie dat jullie prinsessen zijn? Maar ze trouwen niet met jullie. Ze nemen jullie gewoon zo. En ik kende God een klein beetje. Geliefde, in mijn geest zei ik moet een offer geven. Want toen was ik in Congo. Ik heb al mijn kleding, al mijn kleding heb ik gezegd, heb ik gegeven aan de kerk. En de kinderen die geen kleren hadden, zijn malédiction c'est liberté les manos. Quelle est ma enveloppe s'il vous plaît? Yo enveloppe yo. Obi ngai mbena. Deze enveloppe. Ya wone Isaac. Bibi lobi Abraham azeka na mwana moko. Abraham was één zoon. Ya wone Isaac. Ya wone na okele ko briser. C'est ima mama ba. Mulo esila. Mama yaka na ba enveloppe. Sacrifice au basala. Papa qui moet ook jouw bongate. No open de deur voor je leven. Je hebt gezegd dat jij niet zal zijn. Jij hebt gezegd jij zal niet zijn. Over jouw leven. Neem deze envelop en neem dit als een offer. Om te zeggen dat je was jou. Waar is Jodelina? Geliefde, het is de tijd van geest geworden. Het is geen tijd van afleiding meer. Oh, ils ont prendre l'été s'il vous plaît. Oh, ils ont prendre l'été. Oh, ils ont dit que nous on doit Dit is geen collecte. Non, pour dire ça, c'est lui pour dire ça. Non, que de célébrer quand même dans le pays. Over mijn leven. Dit is geen collecte. Dit is om te verwoesten dat wat zij hebben gesproken over jouw leven. Om briser, sacrifice, dit is om te verwoesten. Dat slechte wat zij als er iets gesproken van al zal jij trouwen, jij dan op elk moment mogelijk zal jij scheiden. Laat Dieu over voor jou zijn. Sacrifice na yo. Loba tata yanga yangoyo. Yanga yangoyo. Ezo bundisa ya chef de coutumier. Ezo bundisa ba loi établie. Ezo bundisa. Yene meso bondeli yo bondeli. C'est kondoro kobobo. Yikendere skababa yo kondoro kobobo. Yene nadi ke na plan study. Ik weet dat jij offert aan het doen bent. En wanneer jij loopt, dat je zegt dat je Alléluia. Peut-être qu'on a dit que Nana Salaga Awate. Mais l'autre on a dit Nana Salaga on opiné. Mais enveloppe na Yohana. Yoka bien aimé. Yoka mususu. It's anders. Oh yo, ik hoor ook nog wel een bola na Gina yo. Iets anders wat het slechte wat over jou gesproken weg kan halen. Na mona deni dollara banzare pana biso. Ik heb gezien hoe mijn honden hebben geleden bij mij thuis. Soms kwam mijn moeder thuis. Als zij niet had verkocht, dan hadden wij honden. Geliefde. We waren aan de slapen. Als een van de 27 als ik keek, ik ben een klein kind en ik werk niet. Hoe gaan wij het geld ophalen voor ons huis? En ik was aan het huilen in de plaats van mijn moeder.
geven om te geven. We zijn hier in de aanwezigheid van de Heer. De Bijbel zegt, Jezus zit op zijn troon. Ik zag het ene kleine wat ik had. Ik had het. En ik ging erop staan. Jij bent mijn slaaf geworden. Overal waar ik zal zijn. Jij zal mij achtervolgen. Jij zal in mijn post komen. Jij zal in mijn zak komen. Jij zal in mijn kleren komen. Amen. Geliefde. Ik ben nog niet klaar met krijgen. Maar ik heb het al gezien. Diegene die hun offers willen geven, sta op. Ga erop staan en zeg daar waar je bent. Bij de mensen van de Abraham jij neemt zo iemand mee. Ik ben het gewoon mij zo hij zegt, jij bent mijn slaaf geworden. Wij zullen opstaan in de naam van Jezus. Zeg voor jouw offer, geliefde. Ik zei een heks zal mij niet zijn. Er was een mijn kleine kind en hij zag mijn vader. Hij zei, vader, mijn werk hebben ze gedaan. Ik moet weg. Dat was toen hij al naar huis was geregen. Zag ik iemand afzeggen. Ik zei vandaag zullen we niet horen. Met de pijn die ik had. Iemand zwaar zei ik ga opzoeken. En ik dacht Jezus heeft mij nog niet laten zien dat ik in die naam ben ik gaan spreken. Ben ik gaan spreken. En ik heb gezien mijn mond is gaan slapen. En ik ben gaan lopen en spreken. Niet te veel dagen erna en mijn kind kwam terug. En ik vroeg hem wat ze zou geven. Ze hebben gezegd, praat mij niet meer weg. Geef een goed lied, want we gaan onze Heer de collectes geven.
acheté. On a mis la confite de la yo. Tu vas se regarder mercredi prochain. Reçois la moitié, ma fille, ça va être monté. Il a qu'à aller au papa, il y a papa là. Anana, il nous fait ta main dessous. Le bas de vos pieds. Dans un pied, d'ailleurs, on prend ta main à multitude de cantines. On s'en prend ta main à multitude de cantines. Degene die jou geven moet de Heer je zegenen. Ik wil nog één ding zeggen. Zij die geen envelop hebben kunnen geven, hou het bij je als de Heer het toestaat, mag je er volgende week mee komen. Als je het hebt gegeven, bid ervoor. En je moet geloof in het woord wat jij uitbrengt. Je moet geloof hebben in het woord dat jij uitbrengt. Bato oyo bazalaki na enveloppe, bazalaki na opportunité pour en pesa ngo lelo te. Soki nzambe asungi okomema ngo semaine oyo tozobanda. Et quando tu estás dar action de grâce, action de grâce, il faut prier. Après action de grâce, é muito importante. C'est vraiment important. E tens que ter fé. Et il faut ça là. Nas palavras que você está a. Il faut ça là hôtel ma vraiment na maloba oyo zobimisa. Que você está a tirar o seu envelope. Então o seu envelope não. Porque nós pensamos que Deus. Biso to kansa que nzambe. Nós pensamos que Deus não vê. Mas Deus vê tudo. Ainda que tu cavar buraco, se esconder, Deus vai te ver. Tu pode dizer que ninguém está me vendo. Mas Deus veja tudo. Ainda que estivesse embaixo da terra, guardado embaixo da lama, embaixo d'água, em cima d'água, na floresta, na mata, o Deus veja tudo. Por isso, quando nós estamos a orar, temos que andar a temer esse Jesus Cristo de Nazaré. Até Macambozo Sala. Alles wat je aan het doen bent. Ik probeer het alles wat je aan het doen bent. Ook al verstop je onder de grond. Dat is een grond waar we in zitten. Ook al verstop je onder het modder. Onder het water. Boven het water. In het woestijn. Overal waar je bent. God ziet alles. Wanneer wij naar God gaan, moeten wij komen met vrees. Onze moeder Eugenie zei: Maria escolheu uma boa coisa. Maria ponaki bompa. Amen. Eu sou bien. Maria escolheu boa coisa. Maria ponaki bompa. Mas a Marta se preocupou a comer, se preocupou a cozinhar para comer. Mas Maria valorizou o Jesus Cristo na casa dele. É por isso que a Maria sentou para escutar a palavra de Deus. Que essa palavra
Maloba oyo. É a nossa vida. Eza vie na biso. Que essa palavra Maloba é a oyo. nossa força. Eza force na biso. Maria pona que logo bien. Maria koos voor iets goeds. Na Bíblia não é no bi. In de Bijbel zeggen Olha ze Maria poni. dat wat Maria had gekozen, niemand anders kan dat weghalen. Olha pona que logo bien. Want zij koos voor iets goeds. Olha God saka furu na. Zij koos voor iets wat een vrucht kan Olha brengen. toujours liboso ya Dat nzambe. het altijd voor de Heer komt Tanto komen. yo za na kondimate. Wanneer jij niet geen geloof hebt, dan kan jij niet voor de Heer komen. Je begint te kritiseren. Je begint mensen te kritiseren. Kijk hoe zij hebben gepreekt. Waarom? Want je bent in jezelf. Maar hij of zij die kwam ontmoeten de aanwezigheid van de Heer. Die neemt iets mee dat wat uit haar huis zal bouwen. Dat haar huis zal verbeteren. Maria was net als ons. Dus wij zijn nu de Maria's. Wij zijn de Abigails. Amen. Amen. Bazabiso. Dat zijn wij. Jango basio batelemi. Dus de vrouwen die hier staan, ze waren niet zomaar. Bazaki spirite. Ze waren geen geest. Bazaki basilo kola. Het waren vrouwen. Bazana makila. Ze hebben bloed. Bazana mai. Ze hebben water. Ze hebben ook vlees. Net als ons vandaag. In die tijd als we geen poeder zetten. Vandaag de tijd is er poeder. Vandaag zetten wij make-up. Onze leeftijd wordt verborgen door de make-up die we dragen. Die zet een beetje make-up. Je komt voor. Maar van binnen is alleen God. Je bent gewoon. Ali bande bazo bate bazana confusion à âge na yo. Zeg hoe oud is zij? Deze moeder heeft zij kleinkinderen. Heeft ze al kleinkinderen? Hoe oud is zij? Bazo mi to bazo e ba âge te. Ze kennen geen leeftijd door de make-up. Je zet make-up en dan zie je er goed uit. Laat ze je thuis zien zonder make-up. Dan moet je vragen of ze je leeftijd willen vragen. Iemand komt ineens. Dan kom je ook make-up zetten? Dat kan niet. Je moet naar buiten komen hoe je bent. Ze zullen naar je kijken. Ze zullen zeggen, oh, ze is gewoon oud. Ze hebben me dit gegeven zodat mijn poeder niet valt. Zodat mijn poeder niet valt. Ik kom een vrouw tegen. En ik had een doek omhoog. Ze zegt, ik zag er niet. Normaal heb je altijd uw haren gezet. Waarom heb je een doek op uw hoofd? Ik zei, als ik make-up zet, dan wel. Als ik loop en ik zet make-up, dan zal mijn make-up. Zet make-up, maar je zal zweten. Daarom zijn moeder. Maria koos iets goeds. Martha die was alleen aan het koken. Wij ook hier, wij hebben moeders. Toen ze zeiden, ga mama een moeder die opstaat, die als je niet in het gebed bent, zullen jouw kinderen vader, jouw kinderen niet in het gebed maar jij, als je niet in het gebedsleven bent, dan zal je vader, onze moeder zei Jezus terug. Zal hij ons zien dat wij onze hart hebben bekeerd? Zal hij ons zien dat wij zijn veranderd? Zodat wij een man kunnen